Het wie het gloepende koud. Dat kwam natuurlijk ik terug de wien, maar we gingen de aanroende nacht ik al matige frost. En de komende nacht geven er ik nog even flink zin aan. Echt winterwaar. Wel, joen en vannacht helder, het wordt wat rustiger. En we hebben een temperatuur, ik denk zo om het bij de min 5, min 6 graden op de eiloon, min 8 op het vasteland. En misschien hebben we op plakken de min 9 zelfs, maar dat zou dan heel mate voor het zuiden en zuidoosten en oosten van deze provincie. Ja, ik zei het al, de wind docht het wat rustiger aan. Komt nog altijd uit het oosten, zal matig en vrij krachtig wezen, maar de vrij krachtige wind dan vooral in het kust- en waardgebied. Zeggen we de morgen, dan begint hij daar met matige frost en dan hebben we daar 0 graden staan. Eerst zinnen, dan bewolking en later misschien nog weer een beetje zinnen. Het blijft wel droog. En nog altijd is het koud en nog altijd een koude wind uit het oosten en zuidoosten waai, die is matig en vrij krachtig. In de nacht naar bij zit daar toch nog weer een keer matige frost. Min 4, min 5 graden, misschien min 6. En dan gaan we op naar het fruitsjog. En dan komt wijze die verhoring. Eerst zinnen, letter, sneeuw, hoe gaat die rein. Dat kan letter op de dag worden, kan ik pas in de tijd worden. En hoe daar net volle warmer, milder als 2 of 3 graden. Nog altijd maar koud waar. En de wind matig en krachtig. Ja, en die maakt het ook net vriendelijker. Toosje en vreed rennen die temperaturen op naar zo'n 8 graden, misschien 9, maar ik ga het voorlopig op zo'n 8 graden. In de nacht geen frost meer, soms wat rein, maar ik flinke droege perioden en bewolkt waar. We moeten morgen weer even in het winterwaar zien.